even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Chris Shalakpad vandaag hier te komen wijnen. En zoals u achter mij ziet, ziet u dus de Schulswijnen Bosbrug. Bosjebrug, als velen het kennen. Het is nu momenteel 1 uur en het is nog wat rustig, maar het is al jaren zo dat er hier zich een probleem vormt. Dat is een file. Jaren al een probleem. Nou, het maakt niet uit welke tijd van de dag. U ziet hier momenteel is het vrij, maar het momentje dus zakt richting de stad op, dan zie je dat er een filevorming is door de rotonde daar. En hoe de brug nu open is er nog ook best wel een file. Waarom ik hier ben is om u te laten wijzen hoe het hier eruit ziet en hoe het daaronder ook eruit ziet. Kijkers, het is een probleem van al jarenlang gaande. De meeste mensen zeggen dat het ligt aan verschillende mensen die komen uit verschillende richtingen op. Van het Hogeruitstraat, de brug. Ook de mensen van die richting Fabio opreden. De nieuwe brug, de Saronbrug. En ook zeggen velen dat er een nieuwe brug moet komen. Maar ik zal u dus zo meteen laten zien. En dan wil ik van u weten, van u, de kijkers van Kulturu TV binnen- en buitenland, wil ik weten wat u denkt van dit probleem. Moet er werkelijk een tweede brug komen? Of is er iets anders dat jullie als kijkers in mind hebben wat de regering kan doen om dit te voorkomen? Kijkers, ik breng u de volgende beelden toe. We gaan nu aan de overkant en zal ik u wijzen hoe het daar aan toe gaat. En kijkers, nu ben ik de stadkant en u ziet, er begint al zo'n beetje een file te zijn. Het is nu over 1, ik geef het tot 1:30. Waarom? Omdat 1:30 dan een spitsuur is waarbij de schoolkinderen vanuit de school, ze zijn dan vrij, komen ze met de bus. Ouders gaan ze ophalen, waarbij er ook dus dan een file wordt gevormd. Er zijn bepaalde kinderen die vanuit Kommerwijnen richting de stad gaan. Van de stad richting Kommerwijnen. En zitten de kinderen dan soms vast daar, van het Hogeruitstraat, nabij GoTo. Cameraman, als u misschien even daar zou kunnen wijzen. Dan zitten zij daar het meest vast. En waarom? Dat is omdat de brug dan ook een file heeft. En ze moeten naar de overkant. Dus meestal wanneer ze rond 1 uur, 1:05 in de bus zitten, zijn ze meestal 1:15 hier op Kommerwijnen te Veerplein. Het is wel laat, omdat er door al deze files zich een hele stagnatie vormt, waarbij de bussen, de ouders niet vrij kunnen rijden naar Kommerwijnen of naar de stad kan. Kijkers, ik hoop dat er wel een verandering daaraan komt. We zien wel dat in de ochtend er agenten hier zijn om het verkeer te regelen. Maar daarna zien we geen agenten. Ook tegen 1 uur meestal, de spitsuren, zie je geen agenten. Pas als het zodanig wordt dat de file heel erg hectisch wordt, dan zie je dus dan agenten hier komen en het verkeer regelen. Ik ga u straks brengen naar de nieuwe brug die geopend is. Het was onder werkzaamheden. En ik zal u dus dan zo meteen brengen naar daar. Omdat, doordat daar ook gesloten was, voor bijna een jaar lang, kwam het ook voor dat er een enorme file hier zich vormde. Nu is het open, dus dan wil ik toch het verschil wijzen als er werkelijk nog steeds een file is, of als het is opgehouden. Kijkers, de brug. Ik breng u nog een paar beelden toe. We zien ook dat er moeilijk voorrang wordt gegeven door de mensen die vanuit het Hogeruitstraat komen. Waardoor de mensen die vanuit de Bosjebrug, Schulswijnenbrug, Bosbrug komen, heel moeilijk is om een brik te krijgen. Waardoor ze ook heel lang moeten wachten. En na een poosje dan een brik krijgen, of voorrang krijgen, waardoor de mensen heel lang
wachten. En kijkers, ik hoop dat u heeft gezien waarom eigenlijk deze file ontstaat. En meestal zeggen mensen, Surinamers zijn altijd laat, maar het is niet zo. Het is dat in de meeste gevallen wij in de file zitten en u kunt het zien. Ook een file kunnen wij niet bepalen. Het is een klein land van ongeveer 600.000 inwoners. Maar er zijn meer auto's dan inwoners. Dus we kunnen zich wel voorstellen dat overal waar je gaat je een enorme file zal ontmoeten. Kijkers, ik heb u gewezen hoe het nu aan toe gaat. Het is nu nog eventjes stroefjes, maar de mensen die de buurt kennen, Suriname kennen, weten dat 3 uur, na 1 uur, een spitsuur ontstaat. En de mensen frustreren. Ze rijden soms dus een beetje onbeheerd, alleen omdat ze te lang wachten in een file. Ook met de enorme prijsstijgingen van olie, diesel, unleaded, is het zo dat de mensen dus het heel erg lastig vinden om in een file te zitten. Want niet alleen raak je tijd kwijt, maar ook verbrand je heel veel olie, brandstof, waardoor je dus dan weer de volgende dag zou moeten tanken. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV. Ik hoop dat ik u, kijkers binnen- en buitenland, heb kunnen wijzen hoe het in elkaar zit hier in Suriname, nabij Jules Weidenbosbrug. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV. Ik wens u een fijne dag verder en heel veel kijkplezier. Dank u. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en zwem mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toe pijnig man, maar de man niet veilig staan.
www.kulturu.com for the generation them.